Lietse skwal maar minder als 100 leerlingen maar je toch iepen blijven. Onder hokke betingsten, dat maakt het staatssecretaris Dekker Joert bekend. De onderwijzerie hier adviseren om skwallen maar minder als 100 baan op te heffen, maar dat advies had Dekker jonker een deadline. De Ljouwe ter ouderenboom maakt ze haar zwargen oer wenromte. De oer hiet wel graag dat ouderen langer thuis wenjen blijven, maar de vraag is of er genoeg wenromte is. Er binnen in Ljouwe ik wengroepen voor ouderen, bij gelijks Blien Anker, dat 20 ouderen maaien wenjen. Het VWO-examen Frans is van een beetje verplaatst naar maand een beetje jelwe twaan. Het examen lekte juiste joen uit via internet. Ik op Frieske middelbare school joeg dat een protte consternatie. Het examen Frans is het laatste examen voor de VWO'ers, dus ze zoeken een mooie vakantie hebben. De Tweede Kamer praat jong over de wet gebruik Friese taal en over de positie van Omroep Friesland. Frieske Kamerleden Lut Jacobi, Sander de Rauwe en Aukje de Vries komen met een moosje om de omroep als zelfstandig organisatie oerrein te houden. Joen en vannacht heel bewolkt, 8 graden, de wind komt uit het noordwesten. Morgen reinig waar, maar oerdijs 15, 16 graden. Het bloedt koud.